Dit is Nyunsu Fusranang. Stichting Mulokot waarschuwt regering Simons: maak van 5 kilometer wet geen uitstel van echte grondenrechten. Ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid waarschuwt voor onbewezen medische claims via sociale media. Advocaat Serena Asset pleit voor derde beroepsinstantie onder gezag van CCJEE. Douanebond verzet zich tegen verlies ambtenarenstatus bij wijziging wet Belastingdienst. Regering en VIDS in overleg over wet bescherming woon- en leefgebieden. President kondigt startloononderhandelingen met vakbonden aan. Ontruiming goudzoekers nodig na dodelijke risico's in Moeroekreek en 21 Bergie, aldus minister Abiamofo. Oprichting Goldboard moet goudsector ordenen en staatsinkomen verhogen, zegt president Simons. Als er koppen moeten rollen, dan moeten die rollen, zegt minister Monorad over de verdwenen Kwik. Kersten doneert $25.000 voor voltooiing Elisabeth Samsonhuis. Wetten voor modernisering rechterlijke macht deze maand opnieuw in DNA. Nieuwe taxi-app Friendly Cap moet taxivervoer in Suriname veiliger en transparanter maken. Rechter wijst op 10 november vonnis in civiele zaak decembermoorden. President Simons over gesprek met Bank of America. We zijn geen geld gaan lenen. Mennonieten per deurwaardersexploot aangezegd gebied te verlaten. Dit is Nyunsu Fusranang. Het ministerie van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid waarschuwt voor mensen die op sociale media, zoals TikTok, valse medische adviezen geven aan mensen met ernstige gezondheidsproblemen. Er zijn berichten dat personen met nierfalen worden aangespoord om contact op te nemen met iemand die een onterecht middel aanbiedt, ondanks hun noodzakelijke dialysebehandeling. Dergelijke adviezen kunnen levensbedreigend zijn als patiënten hierdoor medische behandelingen uitstellen of stoppen. Het ministerie dringt aan op het opvolgen van advies van erkende artsen en raadt aan om geen voorgeschreven behandelingen te vervangen door onbewezen middelen. Ook worden mensen aangespoord om zonder vereiste toestemming geen gezondheidsproducten of behandelingen aan te bieden. Meldingen van deze praktijken worden serieus onderzocht. Stichting Mulokot en samenwerkende organisaties waarschuwen de regering tegen een snelle invoering van de 5 kilometer straalwet. Ze vrezen dat dit opnieuw zal dienen als vervanging voor de wettelijke erkenning van collectieve grondenrechten van inheemse en tribale volken. Hoewel ze de bescherming van woon- en leefgebieden belangrijk vinden, geloven zij dat de nieuwe wet de fundamentele problemen niet oplost en te beperkte zones voor traditionele leefgebieden biedt. De organisaties benadrukken dat beslissingen over grondgebieden met inheemse en tribale volken moeten worden besproken, met respect voor het principe van free, prior and informed consent. De regering moet een breed consultatieproces en een tijdpad voor erkenning van de grondenrechten opstellen. De Douanebond verzet zich tegen plannen om douaneambtenaren onder het burgerlijk wetboek te plaatsen in plaats van de personeelswet. De bond vreest dat dit de rechtspositie van haar leden aantast. Bondsvoorzitter Joyce de Vlucht zegt dat leden ambtenaar willen blijven voor rechtszekerheid en vragen zich af waarom de wet die in 2024 werd aangenomen nu weer verandert. De bond vraagt ook om uitleg over de noodzaak van deze wijziging en zoekt naar vergelijkbare systemen in andere landen. Ze willen dat alle betrokken partijen worden gehoord voordat beslissingen worden genomen. President Jennifer Geerling-Simons heeft aangekondigd dat het wetsvoorstel modernisering rechterlijke macht nog deze maand op de agenda van de Nationale Assemblée DNA komt.
Een belangrijke wijziging is de invoering van een derde beroepsinstantie. Advocaat Serena Asset steunt de modernisering, maar vindt dat eerst gekeken moet worden of de wijzigingen echte oplossingen bieden voor de huidige problemen in de rechtspraak. Nou, in algemene zin is het positief dat de modernisering van de rechterlijke macht op de agenda staat en prioriteit krijgt, omdat het dat ook echt nodig heeft. De rechterlijke macht, althans rechtspleging, is een van de pilaren waar onze democratie op stoelt. En is natuurlijk noodzakelijk voor alle individuen die onrecht ervaren, dat zij op een adequate wijze dat recht getrokken kunnen hebben. Dus in algemene zin is het positief, maar natuurlijk moeten we gaan kijken naar de details en moet de vraag worden beantwoord of die wetgeving die wordt voorgesteld daadwerkelijk de oplossingen biedt die op dit moment nodig zijn. En dat is dan waar dus gaat blijken of die wetgeving het beoogde doel wel of niet realiseert. Welke richting men concreet zal willen opgaan, dus de regering, dat weet ik niet. Dus ik wil voorzichtig zijn om niet vooruit te lopen op zaken. Maar ik heb daar wel een persoonlijke duidelijke mening over. De meest aannemelijke keuze valt dan tussen de Surinaamse Hoge Raad, noem ik het tussen aanhalingstekens, of de Caribbean Court of Justice als onze derde instantie. Welk doel beogen wij precies? Een van de grootste problemen die we op dit moment hebben is dat rechtszaken enorm lang duren. En dat komt door de onderbezetting van de rechterlijke macht. Ik moet me wel haasten om te zeggen dat ik verwacht dat binnen korte termijn er meer rechters benoemd zullen worden. Maar als je kijkt naar wat daadwerkelijk nodig is voor onze samenleving, naar het aantal rechters dat we hebben, dan zitten we toch nog steeds onder de behoefte om een snelle procesvoering te kunnen garanderen. Dat is een van de grootste uitdagingen die er zijn. En die uitdaging zal niet binnen korte termijn worden weggenomen, omdat de pool waaruit je kan vissen voor wat talent betreft, het juridisch talent, die pool is gewoon klein. Vanwege die kleinschalige samenleving van Suriname. Het is één. Dus als je in het huidige systeem dat we al hebben, dat al zeer uitdagend is, dat wat enorme vertraging oploopt als je uit dat systeem rechters zou wegtrekken om je eigen derde instantie te creëren, met je eigen middelen, met alles, dan zou het een nog grotere uitdaging vormen voor het systeem wat al reeds grote problematiek met zich meebrengt. En als je dat vergelijkt met de CCJ, dan waren er ook daar vragen die beantwoord moesten worden. Dus de vraag nummer 1 was, is het rechtssysteem van Suriname bij hun bekend? Zullen ze ons begrijpen qua rechtssysteem? In dat kader heeft de Caribbean Court of Justice zelf gezegd dat zij speciaal voor Suriname wat ik noem tussen aanhalingstekens een Suriname-kamer zullen creëren, waarbij er alleen rechters zijn die deskundig zijn op het civiel-rechtelijk rechtsgebied. Maar dat is wat Suriname heeft. De meeste Caribische landen hebben common law, wij hebben civil law. Dus zij zouden er op die manier voor zorgen dat het rechtssysteem van Suriname bewaakt blijft en dat echt op basis van ons recht gesproken kan worden. Een tweede is dat ze bereid waren om dat in Suriname te doen vestigen. De landen die nu al zijn aangesloten, die hebben dat niet. Dat zou een unicum worden voor ons. Het derde, en dat was heel interessant, dat zijn de kosten. Voor wat de kosten betreft, de rechtspleging te kunnen doen, daar hoef je niet extra voor betalen. Dus je stapt eigenlijk gewoon in een rijdende trein. Alleen de kosten van de opzet, geloof ik, zou Suriname daar moeten inkomen. Want natuurlijk, ze gaan speciale dingen voor ons bouwen. Dus dan moet je daar ook een inbreng voor brengen. En het laatste is de taal. Waarbij het een eis is dat dus de rechters die in die kamer zitten, de Nederlandse taal machtig zullen moeten zijn. Dus in dat opzicht geven ze voldoening aan in ieder geval de 4 belangrijke randvoorwaarden die er zijn om de CCJ überhaupt werkbaar te laten maken. Ze weet niet welke keuze de regering zal maken over de derde instantie, maar pleit voor aansluiting bij het Caribische Hof van Justitie, CCJ, in plaats van een nieuwe nationale instantie. Asset heeft 4 argumenten voor haar voorkeur.
PHP-parlementariër Mahinder Yogi heeft vragen gesteld in de Nationale Assemblée over de maandelijkse subsidie aan Suriname Airways, SLM. Hij wil weten hoeveel geld SLM sinds de huidige regering heeft ontvangen en welke resultaten zijn behaald met deze steun. Yogi vraagt ook naar de financiële en operationele positie van SLM en eventuele veranderingen in het personeelsbestand. President Jennifer Siemens heeft aangekondigd dat de regering bereid is om loononderhandelingen te beginnen met vakbonden in de overheidssector. Dit is mogelijk door de verbeterde financiële situatie van de overheid. Minister Marinus B. zei dat er al langer gesprekken zijn over arbeidsvoorwaarden. Tijdens het overleg waren vertegenwoordigers van verschillende vakbonden aanwezig. Waar het in grote lijnen om ging, dat de regering dus heeft aangegeven, ten eerste dus dat de situatie met betrekking tot de brandstofprijzen, in de zin dus dat de cap die er is op brandstof, niet altijd zal voortduren. Er is dus geen duidelijkheid gegeven wanneer dat wordt weggehaald. Daarnaast zegt de president dat er dus wat ruimte is ontstaan, dat de vakbonden, zeker de vakbonden uit de overheidssector, dat er dus besprekingen kunnen worden gevoerd voor geleidelijk aan verbetering van hun koopkracht. Wij uit de particuliere sector hadden dus een specifieke wens. Ja, dus dat wat de particuliere sector betreft, er ook concreet wordt gesproken over het stukje belastingverlichting. Ja, want het grootste deel van de vakbonden, die zijn dus de ambtenarenvakbonden. Maar om het pakket van koopkrachtverbetering voor in feite de totale werkende klasse, in dit geval zeker de particuliere sector, compleet te maken, hebben we gevraagd dat er ook wordt gesproken over de belastingverlichting. Want wat de president dus verder heeft aangekondigd, is dus dat het team onder leiding van minister B, maar ook dus de minister van Financiën en andere deskundigen zitten in het team, dat verder met dat team over in feite alle gewenste onderwerpen gesproken kan worden. En de vakbonden kregen reeds maandag een uitnodiging om verder te praten. In de algerijme tijd zijn we bezig de arbeidsomstandigheden te bekijken. En we waren op het niveau van OO met de bonden bezig. Maar vandaag heeft de president in een algemene kader besproken waar we verder zullen gaan met de onderhandeling. Kijk, we weten allemaal dat onze situatie niet rooskleurig is, maar dusdanig is verbeterd dat we nu kunnen gaan praten over loonsonderhandeling. En dan was het gepast dat de president dat zelf voorhoudt aan de bonden. Dus nu is het de verantwoordelijkheid en taak van de presidentiële werkgroep om dan verder te gaan met de verschillende bonden en vakcentrales. Wij hebben van onze mensen natuurlijk de druk dat we dat zo snel mogelijk doen. Maar aan de andere kant is het dus ook zo dat we moeten kijken van wat is de situatie van de overheidsfinanciën. Ja? Voor een aantal dingen heb je natuurlijk geen geld nodig. En waar dat niet nodig is, daar willen we dat er zo snel mogelijk besluiten worden genomen. Een aantal van de bonden die hebben dus aangegeven dat er een heleboel achterstanden zijn bij de betaling van gratificaties, bij benoemingen. Ja,
op de verschillende ministeries en daar hebben ze dus de aandacht voor gevraagd. Ja, maar voor wat de onderhandelingen zelf betreft, de president heeft aangegeven dat zeker een aanvang wordt gemaakt met het begin van de besprekingen rond de koopkrachtverbetering van ambtenaren en wat ons betreft natuurlijk ook voor de particuliere sector. En dat op gezette tijden gaat worden geëvalueerd hoe staat het met de overheidsinkomsten om van daaruit verder te gaan. Ja, dus een concrete datum en tijd van afronding, dat gaan we niet kunnen geven. Ja, en daar gaan we ook begrip voor vragen bij onze mensen. De presidentiële werkgroep Decentralisatie en Grondenrechten heeft een overleg gehouden met de Vereniging van Inheemse Dorpshoofden in Suriname, VIDS, over de wet bescherming woon- en leefgebieden. Deze wet, die president Jennifer Simons wil invoeren, heeft als doel woon- en leefgebieden van inheemse en tribale gemeenschappen beter te beschermen. Het doel voor Akoma Kanra zou bij Abnanga Fitstide, na beftak Gomoro Fara. Lek fau sabi 9 juli, dat we abuan tak Makandra, nanga heer traditioneel gezag. En over een wet, bescherming woon- en leefgebieden, sang wie president abi apraxeri verkondig af. En in een kader dat hij want to actie bede. En doe betaki na bigi krutu, dan nou abe defa nodu fu be zoomen nanga fits over vadding is een specifiek tegen om de gebieden voor een volk of ding. Een presparing voor een wet die zien af bescherm op een bepaalde straal, een pot kilometer na de zand dat malsades mag geven aan, PTD wani, de shi a bescherming ding. Maar ook toen ik president taki, bepaalde koutak wan kriki of bepaalde pressief dingen, sa de takjere a defanoru taku bescherming. En zo je shi taki, eigenlijk een configuratie zou je shi na moro komit den dorpu van kostslachten, je shi tak go naar zuiden, naar blok, omdat dat een woon- en leefgebied koutak a de moro uitgestrekt en uitgebreider. Dus de liba, langa, ook is a bescherming, maar ook toe den soort specifiek gebieden die like zuiden voor Suriname. Eigenlijk a wet is nou een beperking, hij lanti e jamens refi. Tak you no mag gi dape moro. De rechten zei je, like mijnbouw kan de Dixanti of Diki Go to of noem maar op Kot Udu, dat a wet die zegt tak tanga dape stop. Dus we denken taki een voordeel, we denken op taka een voordeel en hij voorkomt een aantal voeding, koutak de onzekerheden, de conflicten, zoals je de jugu sang, de helemaal in den dorp. Dus dat awet dis e voorkomt. Dus je moet spotta voetu disi, voor bescherm, zodat je den rust, de sociale rust, plus a bescherming de, zodat je kan go moro fara danga a grondrechten, los a grondrechten vraagstuk op. Want dat ekoite dus disi, inderdaad, anabi te maken direct naar grondrechten, maar indirect naar een proces wel. Want toe partij dit tevreden, bouwen je tak moro a doel, a inhoud, a reikwijkte voor a wet, de moro duidelijk, die de ook toe een akoma kandra a bekon duidelijk taki fa a delegatie vis bekon nga faigwe ana stref fasi. Maar lek fa den soru nu, dat den abi behoefte ete, en door horen een mini congres, peden karuno tak voor participeren ook toe, dus dan dape ook toe, nanga a volku erbij, pe ikan piki tapu acties aan a volku abi in authorities ete. Dus voor taken kring, we kon steeds moro voor stausrefi en pe uan go samen. Adol voor akoma kandra disi, nadat die ube wan sabi moro over een beschermd wet, sa president van kondig af. En ja, wanneer betrokkelijk de inheemse dorpshoofden in Suriname. Dus vandaar dat hij ube abwantaki een voorzitter voor een presidentiële commissiegroep, voor bekantaki moro, voor sabi moro,
sang wet eigenlijk houden in. En ook is natuurlijk de informatie mee, hoe we terugbakken. En dat we tak naar de gemeenschappen afvolgen. Dan we hebben in planning, we hebben een van de maanden te organiseren een mini-conferentie. We elkaar alle de kapitein komen. Dan den gramang. En dan we leggen eigenlijk morgen uit. Van een wet of eruit. En if we pas natuurlijk in. If we de boongi unulik ingisma. Dan de buskondresma. Dan natuurlijk we luku. Van uka over asana taki umustaki. Dan de regering maar unowang. Tekwan houding. Gomita regering dat. Uno de eens of de eens. Want if uno sabi. Fin fasande. Dat uno mag teken om dat we gemeenschappen ook te zijn. Eluku sa epsa. Minister David Abiyamefu van Natuurlijke Hulpbronnen steunt de beslissing om goudzoekers uit Moeroekreek en 21 Bergie te verwijderen vanwege veiligheidsrisico's. Dit besluit past in een bredere aanpak om de kleinschalige goudsector te ordenen. Ik denk dat de minister van Justitie en Politie daarop zou moeten ingaan, toch? Wat ik ervan kan zeggen. Natuurlijk ben ik op de hoogte en ik ondersteun ook waar nodig. Ik ben voorstander, ik zeg het hier voor deze microfoons, van wat zich daar gisteren heeft afgespeeld. Zat er aan te komen, kon niet anders. Want in feite het gebied 21 Bergie zou, als je kijkt naar de energie die we daarin hebben gestopt de afgelopen periode, zoveel momenten van overleg hebben we gehad met de Matawai-gemeenschap, met justitie en politie, regionale ontwikkeling, defensie, met CJ Roosevelt Gold Mines, met het districtscommissariaat. Zoveel energie hebben we erin gestopt. Het traditioneel gezag, inclusief de Gramang. Afspraken gemaakt, afspraken vastgelegd in een protocol, getekend door alle partijen. U stelt mij de vraag, en wanneer we praten over 21 Bergie, praten we over een locatie waar 15 Surinamers eerder het leven hebben gelaten. 15, niet 1, niet 2, 15 Surinamers. Ik wil niet nog 1 bodybag sturen naar dat gebied. Dus vandaar dat we hebben gezegd van oké, Matawai-gemeenschap, je wil werken. En ik begrijp dat je wil werken. Ik ondersteun het ook, omdat ik weet dat er geen andere mogelijkheden, werkgelegenheid in het gebied zijn. De mensen zijn afhankelijk van die goudsector. Maar het moet wel op een verantwoorde manier, ordelijk. En ik denk, u bent geen vreemde in Jeruzalem. Die beelden hebt u voorbij zien komen. Ik heb ze ook gezien. Ik heb gezegd, jullie gaan werken, maar niet meer op de oude manier. Ik wil geen tunnels in dat gebied. Geen provisorische tunnels. Maar dat is wat ze doen. Dat is waarmee ze bezig zijn en het is zeer gevaarlijk. Mensen volgen gewoon die aders. Ze hebben geen equipment om die toplaag te verwijderen. Ze zouden daarin moeten investeren. Dat was ook afgesproken. Maar het punt is dat niemand, en nogmaals niemand, zich wil houden aan die gemaakte afspraken. Dan gaan we optreden als autoriteiten. De overheid wil nu een registratietraject starten voor iedereen in de goudsector met steun van de IDB. Dit moet zorgen voor meer transparantie en betere belastinginning. Wat kan leiden tot veiligere werkomstandigheden en meer staatsinkomsten. Bewoners van het inheemse dorp Kalebas-Kreek hebben op 5 augustus een SK-vaartuig onderschept dat nabij hun dorp voer. Een groene speedboot met buitenboordmotor vluchtte weg richting Boskamp. De bewoners belden de politie die het SK-vaartuig aantrof
en 2 buitenlanders arresteerde. Een Colombiaan zonder geldige verblijfsvergunning en een Braziliaan zonder reisdocumenten. Tijdens het onderzoek vond de politie meerdere mobiele telefoons, geld, goederen en een illegaal jachtgeweer. De verdachten zijn naar het politiebureau Groningen gebracht en het onderzoek is overgedragen aan de narcotica-brigade. President Jennifer Simons kondigt tijdens een persconferentie een strenge aanpak aan tegen ongecontroleerde goudexport. De regering wil de goudsector beter ordenen en de export van goud controleren om zo de staatsinkomsten te verhogen en problemen met eerdere praktijken aan te pakken. We hebben een internationale belastingdeskundige genomen om ons te helpen, ook met oil en gas dingen, maar ook met de goudsector. Want wat we allemaal weten is dat we legale en illegale goudzoekers hebben. En dat er behoorlijk wat goud gewonnen wordt in Suriname, los van de 2 grote bedrijven. En Suriname krijgt onvoldoende binnen. Maar ik denk dat iedereen ook weet dat het niet zo eenvoudig is dat je komt zitten en je roept ze, alle mensen zeggen, nou moeten jullie betalen. We weten dat er big guns zijn in het binnenland. Daar hoeven we niet te doen alsof we niet van op de hoogte zijn. En het betekent dat we dus onze gewapende machten en ook de contacten met de mensen in het binnenland, omdat die ook overvallen worden, dus die goudzoekers, om de veiligheid in het binnenland te vergroten, om ook de veiligheid van mensen die met de mensen in contact moeten zijn, om te vergroten. We hebben gekeken naar wat het effect was van commissies ordening goudsector en we hebben gezien dat dat niet was wat we zouden willen. We hebben toen gekeken naar wat andere landen hebben gedaan die in onze situatie zijn. En we hebben de conclusie getrokken dat we moeten gaan werken wat de goudsector betreft, ook van bovenaf. Dus een gold board, een goudautoriteit instellen, waar alle exporten langs moeten gaan, enzovoort. Het betekent dat je eerst de wetgeving moet maken. Men is nu al een tijdje bezig. We hebben de internationale deskundigen die ons daarbij helpen. Conceptwet is er nu. Dus dat betekent dat waarschijnlijk in het 4e kwartaal dat naar het parlement kan gaan. En dat in de maanden daarna, als alles loopt zoals we zien dat het in die andere landen is gegaan, dat we dus meer inkomsten zullen krijgen vanuit de goudsector. Er is ook aandacht voor criminaliteit in de goudvelden en het ongecontroleerde gebruik van schadelijke stoffen. De overheid wil kleinschalige mijnwerkers helpen met schonere methoden voor goudwinning. Petronas heeft meer dan 1 miljard vaten olie-equivalent aan winbare bronnen ontdekt in het offshore blok 52 van Suriname door een aantal succesvolle boringen. Dit markeert een belangrijke stap voor Suriname dat zich ontwikkelt als een mondiale energiehotspot. De focus verschuift naar het omzetten van deze ondergrondse rijkdommen in daadwerkelijke inkomsten, werkgelegenheid en belastinginkomsten, waarbij bestuurlijke transparantie en duurzame ontwikkeling cruciaal zijn. De ontdekkingen omvatten de Caiman 1 olieontdekking, het Swartzia-Aspasia-complex 1 gasveld en de evaluatieboring Roystonea 2, die de commerciële potentieel van de oliereserves bevestigen. Er zijn uitdagingen in het beheren van de verwachte kapitaalinstroom voor het kleine land. Minister Harish Monorat van Justitie en Veiligheid vindt het onaanvaardbaar dat in beslag genomen kwik van het politiebureau Geiersvlijt is verdwenen. Hij zegt ontevreden te zijn, maar wil de politie de tijd geven om het onderzoek af te ronden. De korpsleiding heeft om tijd gevraagd vanwege de schadelijke impact op het imago van de politie. Tot nu toe zijn er geen aanhoudingen gedaan in de kwikzaak. Monorat wees ook op andere integriteitskwesties binnen de politie en benadrukte dat er maatregelen komen om de integriteit te verbeteren, zoals trainingen en de oprichting van een veiligheidsacademie. Volgens minister Monorat zijn inmiddels meer dan 20 politieambtenaren in beeld gebracht die zowel tuchtrechtelijk als strafrechtelijk worden aangepakt.
Webfractieleider Ronnie Asabina bevestigt dat er in de Suriname-rivier goud wordt gewonnen, terwijl de concessie oorspronkelijk bedoeld was voor riviergrind. Dit kwam aan de orde in de Nationale Assemblée nadat Tashana Lusje, NDP, om opheldering vroeg. Asabina, afkomstig uit Brokopondo, vertelt dat het traditionele gezag bezwaar maakte tegen de concessie. Een rechter steunde de concessiehouder, waardoor de activiteiten op de rivier nu plaatsvinden. Bewoners van omliggende dorpen zijn onrustig over de situatie. De regering heeft nog niet gereageerd op de zorgen. Suriname onderzoekt de inzet van geavanceerde radartechnologie voor grensbewaking, luchtverkeersveiligheid en maritieme belangen. Dit komt door de uitbreiding van radaractiviteiten van Omnisys in Brazilië. De Surinaamse ambassadeur Ike Antonius bezocht het bedrijf in Sao Paulo op 28 en 29 juli. Omnisys, een onderdeel van de Franse Thales Groep, breidt zijn productiecapaciteit uit en introduceert innovatieve technologieën. Deze ontwikkelingen kunnen kansen bieden voor Suriname om de operationele capaciteit te vergroten. Vooral in de strijd tegen grensoverschrijdende criminaliteit en ter bescherming van luchtruim en kustwateren. Suriname bereidt gesprekken voor over passende radarsystemen voor civiele en militaire doeleinden. Staatsrechtgeleerde Hugo Fernandez Mendes vindt dat Suriname zich moet afvragen of het staatsrechtelijk klaar is voor de toekomst. Hij zegt dat de grondwet de basis voor de overheid is, maar dat deze op belangrijke punten tekortschiet. De grondwet is volgens hem onduidelijk en onvolledig, wat zorgwekkend is. Nou, het lijkt me wel goed om, zeker ook in deze tijd en zeker ook met wat er op ons afkomt, om ons de vraag te stellen in meer algemene zin, is Suriname ook in staatsrechtelijk opzicht wel klaar voor de toekomst? En die vraag komt natuurlijk op, omdat iedereen zich in Suriname die vraag moet stellen, bedrijven, overheden. Recentelijk heeft de regering een commissie ingesteld om na te denken over een plan, over hoe sociaal, economisch en financieel Suriname zich voorbereidt op hele grote ontwikkelingen. Die gaan komen, dat is wel duidelijk. En ik denk dat we ons ook de vraag moeten stellen of Suriname de fundamenten van de staat, en dat begint met je grondwet, het begint met de basiselementen van de democratie en de rechtsstaat, of die basis wel voldoende stevig is om de toekomst in te gaan. Suriname wordt ook internationaler belangrijker, wordt geopolitiek een belangrijke staat. Dan moeten je fundamenten op orde zijn en dat is nou eenmaal de grondwet en alles wat daarmee te maken heeft. Ook de integriteit van de staat, je kiesregeling en een heel aantal punten. En is Suriname daarop voorbereid? Dat is een vraag die je natuurlijk kunt stellen, waarbij je niet hoeft te wachten op een incident. Zomaar eens even te zeggen om weer te constateren dat we een probleem hebben. Die grondwet, dit is nog steeds te kwalificeren als in eerste plaats buitengewoon belangrijk. Het is een soort normatief paspoort. Het is de Bijbel, het is het fundament van waarop de staat, de overheid functioneert. Het is belangrijk voor de rechtsbescherming van de burger. En het staat nog steeds de kwalificatie dat het een onvolledig is, dat het onduidelijk is en beste kwalificaties, het is poreus, die grondwet. En het is zorgwekkend omdat we niet weten hoe de belangrijkste organen van de staat, welke bevoegdheden ze hebben, als het nou om president gaat of de regering en ook in relatie tot de bevoegdheden van het parlement. Dus kortom, je regeerstelsel is nog steeds onduidelijk. Je hoort nog steeds mensen zeggen, we hebben een presidentieel stelsel, of zeggen we hebben een parlementair, of het is gemengd.
Het is onduidelijk, omdat er ook geen memorie van toelichting is. Je ziet dat iedereen daar zo zijn eigen opvattingen in kan geven. Dat is vanaf 87 zo. Je hoeft daar helemaal niemand over te overtuigen hoor, want alle grote politieke partijen hebben dat al lang geconstateerd en al lang adviesorganen ingesteld en al lang regeerprogramma's gemaakt waarin staat we gaan het verbeteren. Ook in dit recente regeerakkoord staat we moeten de instituties gaan versterken, we moeten de rechtsstaat gaan versterken, we moeten de rechtspraak gaan versterken. Dat hoor je aan allerwegen. En de vraag is, gebeurt dat? Of zijn er voldoende plannen om dat te gaan doen? Maar denk ook aan je kiesstelsel, je kiesregeling. Er is geconstateerd, ook door onze eigen OKB, maar ook door de OAS, CARICOM, dat ons kiesstelsel, kiesregeling onbetrouwbaar is. Hè. De OKB heeft zelf gezegd, zorgwekkend. Het hele kiesproces is niet onafhankelijk ingericht. Daar moet nog veel aan gebeuren, dat weten we ook. Bij de wijziging van de kiesregeling is daar in het parlement is ook gezegd, goh, we moeten het gaan verbeteren, verbreden, maar nu moeten we heel snel die kiesregeling wijzigen. En iedereen weet hoe de verkiezingen van 2025 zijn verlopen. Ook het OKB zijn een soort voorlopig verslag. Pogingen tot fraude is er geconstateerd. De rechtsbescherming is niet onafhankelijk ingericht, is onduidelijk, is onvolledig. Het is zorgwekkend. Hij pleit voor de verbetering van democratische instituties en dringt aan op vroege hervormingen omdat wachten tot 2029 te laat zou zijn. Georges Setúbal, president van de Suriname Foreign Policy Community, heeft de Turkse president Recep Tayyip Erdogan ontmoet. Deze korte ontmoeting wordt gezien als een belangrijk moment voor Suriname dat kan helpen om internationale contacten te verbeteren. De SFPC wil bruggen bouwen tussen Suriname en andere landen en zich richten op betere buitenlandse betrekkingen en mogelijkheden voor samenwerking. Deze contacten kunnen deuren openen voor diplomatie, handel, investeringen en kennisuitwisseling. De civiele rechtszaak over de decembermoorden, aangespannen door 60 erfgenamen van de slachtoffers, staat op het punt van uitspraak. De rechter doet op 10 november zijn beslissing. De staat heeft gisteren gereageerd op de opmerkingen van de nabestaanden. De erfgenamen vragen om eerherstel en een schadevergoeding voor de 15 mannen die in december 1982 zijn geëxecuteerd. De procedure begon eind 2025 en is gericht op zowel financiële compensatie als herstel van de eer van de slachtoffers. Suriname heeft 3 prijzen gewonnen op een internationale bijeenkomst over digitale gezondheidszorg in Panama-stad, ondanks dat het een nieuwkomer is. Het Surinaamse team behaalde de 2e plaats in de PH4H Racing Competition, die de snelheid en efficiëntie van digitale gezondheidssystemen testen. Daarnaast ontving Suriname de PH4H Car Award voor de implementatie van het elektronisch patiëntendossier en voltooide het met succes de Connectathon met een score van 100%. De delegatie stelde ook een escape room methode voor om digitale zorg uit te testen. Deze prestaties zijn een stap richting de modernisering en veilige uitwisseling van gezondheidsinformatie. De restauratie van het historische Elisabeth Samsonhuis in Paramaribo heeft een financiële steun van $25.000 gekregen van de Kersten Group of Companies. Deze donatie helpt bij de laatste werkzaamheden aan het monument dat na de restauratie als museum en cultureel centrum zal openen.
Bezoekers kunnen daar leren over Elizabeth Sampson. Zij leefde van 1715 tot 1771 en groeide als vrije zwarte vrouw uit tot de eerste vrouwelijke miljonair van de Amerika's en haar impact op de geschiedenis van Suriname. Met een totale projectwaarde van ongeveer $2,1 miljoen bevindt de restauratie zich in de finale fase. Kersten wil met de donatie de verantwoordelijkheid voor nationaal erfgoed en maatschappelijk verantwoord ondernemen ondersteunen. Een vakbondsactie bij de dienst der bankbeveiliging beïnvloedt de dienstverlening van Hakrim Bank en de Surinaamse Postspaarbank SPSB. Hakrim Bank heeft al haar filialen gesloten met uitzondering van het hoofdkantoor waar klanten terecht kunnen. Klanten worden aangemoedigd om digitale diensten te gebruiken zoals online banking en geldautomaten. Het is nog niet bekend wanneer de filialen heropenen. SPSB is ook helemaal gesloten en meldt dat de situatie buiten hun controle ligt. Ze vragen begrip voor het ongemak en willen snel een oplossing vinden. Het blijft onduidelijk hoe lang de sluiting zal duren en of andere banken ook getroffen worden. Beide banken zullen updates geven via hun officiële kanalen. Ondernemer Gino Naarde heeft het Suriname Development Ecosystem SDE gelanceerd om ondernemers, werkzoekenden en professionals beter met elkaar te verbinden. Tijdens de lancering op 25 juli benadrukte hij de obstakels die veel mensen tegenkomen, zoals het vinden van juiste contacten en toegang tot opleidingen. Het platform heeft lokale hubs om ondersteuning te bieden en richt zich ook op mentale gezondheid en persoonlijke ontwikkeling. Een digitaal netwerk moet verbindingen versnellen en een beoordelingssysteem voor dienstverleners vergroot betrouwbaarheid. Naarde kijkt naar samenwerking met de overheid, bedrijfsleven en maatschappelijke organisaties om duurzame oplossingen te creëren. De regering houdt de huidige brandstofprijzen voorlopig vast en zal meer overleg hebben met maatschappelijke groeperingen voordat een definitief besluit over het loslaten van de prijskap wordt genomen. De financiële schade door de prijskap bedraagt meer dan 350 miljoen Surinaamse dollar per maand en kan oplopen tot 3 miljard Surinaamse dollar. De oliemaatschappijen zijn geïnformeerd en werken mee om de situatie te normaliseren. Enkele retailers hadden tijdelijk hun deuren gesloten, maar zijn na overleg weer open gegaan. Verdere updates worden via officiële kanalen gedeeld. Saipem is begonnen met het offshore Grand Morgu project in Suriname. Het schip Normand Navigator is aangekomen in de haven van Jules Sedney in Paramaribo en start met voorbereidende werkzaamheden. Total Energies is de operator van het project met partners APA Corporation en Staatsolie. Het project, gelegen in blok 58, is de eerste grote offshore olieontwikkeling van Suriname met productie die in 2028 begint. Saipem is verantwoordelijk voor de engineering, inkoop en installatie van het surfpakket met een dubbele maritieme basis voor logistiek. De campagne zal gebruik maken van lokale havens voor efficiëntie en waardetoevoeging aan de Surinaamse toeleveringsketen. President Jenny Simons gaf een persconferentie over het eerste jaar van haar regering. Ze zei dat het herstellen van 5 jaar problemen minstens 2 jaar zal kosten. Er liggen 5 belastingwetten bij de Nationale Assemblée om het belastingstelsel te verbeteren. Een heel belangrijke zaak waar we hebben gezegd dat we prudent beleid zouden hebben om te zorgen dat onze economie vooral evenwichtig zou blijven en zou gaan verbeteren. Omdat dat natuurlijk de basis is voor alle andere ontwikkelingen die je
wil hebben. We hebben ervaren met elkaar de verschillende fasen, de verschillende momenten waarop onze economie geschud is en wat voor effect dat op die bevolking heeft gehad. Dus een van onze hoofddoelen in het afgelopen jaar, en natuurlijk niet alleen het afgelopen jaar, het gaat ook verder, is om het beleid zodanig te voeren en met de mensen zodanig te praten, dat we het ook konden voeren, om ervoor te zorgen dat we niet ongenuanceerd en op een verkeerde manier geld zouden gaan uitgeven. Ik moet zeggen dat dit tot vandaag zeer goed is gelukt. Toen we het land overnamen, hadden we op dat moment een negatieve primary balance. Voor degenen die daar meer uitleg over nodig hebben, kunnen straks aan de minister van Financiën vragen. Betekent eigenlijk dat je echt op een verkeerd pad bent, ook met de aflossing van je schulden. Vandaag is de primary balance positief weer. En het is gelukt, ondanks alles, dan toch in de loop van het jaar de burgers die bij de overheid werken een kleine compensatie te geven voor een inflatie en om nu het minimumloon weer iets te verhogen. We hebben natuurlijk een nieuwe fase ingeluid met het benoemen van nieuwe raden van toezicht, raden van commissarissen. De mensen in sessies begonnen te trainen en die trainingen gaan binnenkort dieper verder. We hebben een nieuw burgerlijk wetboek. We hebben de mensen dat voorgehouden, hun verantwoordelijkheid. En we hebben daarom ook gezien dat we terecht zijn gekomen in een soort overgangsfase, waarin de raden van toezicht en raden van commissarissen, en dit is in het kader van goed bestuur en transparantie, dat de raden van commissarissen niet meer gewoon slapen terwijl de directies doen wat ze willen, maar actief meekijken. Dat heeft echter soms tot gevolg dat sommige directies daarmee problemen hebben. Maar we zien ook dat sommige raden van commissarissen misschien overkoken en in de uitvoering willen gaan. Het betekent gewoon dat zoals veel wat we hebben beschreven van tevoren, in deze, zeker die 2 jaren die er zijn en die nog komen, dat we in transitie zijn. Waar we natuurlijk uiteindelijk moeten komen, is dat raden van commissarissen, raden van toezicht actief toezicht houden, maar zich niet laten verleiden om op de stoel van de directie te gaan zitten. En die trainingen die we zijn begonnen, die zullen daarvoor beter helpen zorgen. Dat heeft u dus kunnen meemaken. U heeft ook meegemaakt dat we hebben gezegd, we willen de rechtsstaat versterken, we willen een onafhankelijk, sterk, effectief rechtssysteem. We zouden moderniseren, de wetgeving. Dat is ook begonnen. U weet ook dat het heel veel voeten in de aarde heeft gehad. We zijn intussen zover dat iedereen met iedereen heeft gesproken. Het parlement heeft gesproken met de rechterlijke macht. Ik heb gesproken met de rechterlijke macht, met OM, met iedereen. Zodat ik denk dat we hopelijk deze maand al inderdaad de wetten kunnen aannemen. Er is tijdens het proces een heel gedoe geweest ook over honorering. Ook daarover is er gesproken. En ik denk dat we op het punt staan om toch wel op te komen op het punt dat we die wetten kunnen aannemen. En dat we dan een stap gezet hebben tot een derde instantie in Suriname, tot een bestuur van het Openbaar Ministerie, waar de PGO van is, maar meerdere betrokken zijn. Aanpassing van een aantal zaken, het financieel beheer middels bureaus voor de rechterlijke macht. En de rechterlijke macht heeft zelf ook zaken ingediend waaruit we dan hebben gehaald. Dus deze week is er een grote vergadering om al deze dingen goed met elkaar door te nemen, zodat het in de Nationale Assemblée kan worden aangenomen. Het werk is dus gedaan. U heeft er natuurlijk niet elke dag van gehoord, want het gebeurt op kantoren. Maar dat is het werk wat in de achter ons liggende maanden is gedaan hieraan, om zodoende te komen tot een punt waarop hopelijk
alle actoren elkaar kunnen hebben gevonden. President Jennifer Siemens heeft gezegd dat de regering werkt aan een sterker rechtssysteem. U heeft ook meegemaakt dat we hebben gezegd, we willen de rechtsstaat versterken, we willen een onafhankelijk, sterk, effectief rechtssysteem. We zouden moderniseren, de wetgeving. Dat is ook begonnen. U weet ook dat het heel veel voeten in de aarde heeft gehad. We zijn intussen zover dat iedereen met iedereen heeft gesproken. Het parlement heeft gesproken met de rechterlijke macht. Ik heb gesproken met de rechterlijke macht, met OM, met iedereen. Zodat ik denk dat we hopelijk deze maand al inderdaad de wetten kunnen aannemen. Er is tijdens het proces een heel gedoe geweest ook over honorering. Ook daarover is er gesproken. En ik denk dat we op het punt staan om toch wel op te komen op het punt dat we die wetten kunnen aannemen. En dat we dan een stap gezet hebben tot een derde instantie in Suriname, tot een bestuur van het Openbaar Ministerie waar de PGO van is, maar meerdere betrokken zijn. Aanpassing van een aantal zaken, het financieel beheer middels bureaus voor de rechterlijke macht. En de rechterlijke macht heeft zelf ook zaken ingediend waaruit we dan hebben gehaald. Dus deze week is er een grote vergadering om al deze dingen goed met elkaar door te nemen, zodat het in de Nationale Assemblée kan worden aangenomen. President Jennifer Siemens heeft tijdens een persconferentie gesproken over haar gesprek met Bank of America in Londen. Het gesprek met Bank of America is een onderdeel van gesprekken die we met verschillende banken hebben. Omdat, zoals ik eigenlijk al zei, is er grote interesse voor Suriname. Maar Suriname heeft ook de backing nodig van grote financiële instellingen. Tot zover hebben we zaken gedaan met Bank of America, dat is goed gegaan. En de reden waarom ik in Londen was, is omdat de topman internationaal van Bank of America daar in Londen was, heeft uitgenodigd om daar met hem te praten en met zijn team. De bank heeft eigenlijk aangegeven voldoende interesse te hebben in Suriname om te zeggen van, het is een partnership. En de backing van het land. We zijn geen geld gaan lenen. Wat we wel hebben gedaan, we hebben de banden aangehaald. We hebben afspraken gemaakt om ondersteuning in deskundigheid, dat beschikbaar zou zijn, advies dat het beschikbaar zou zijn. En ik moet zeggen dat de bank interesse heeft om ons te helpen. En niet alleen die bank, hoor. We hebben nog andere banken, Afreximbank en zo. Om ons te helpen om ons financieel systeem op zo'n niveau te brengen, laten we zeggen in een jaar of zo, dat wij toch wel regionaal ook een factor kunnen worden, financially. Ik hou niet van beloven, maar ik ben gegaan om dit te helpen starten. En wij zullen ons uiterste best doen om ervoor te zorgen dat alle deskundigheid die we kunnen vinden, en in Suriname en in het buitenland, om te komen tot eigenlijk een financieel systeem dat ons ook zal beschermen. Dat wij niet heen en weer zullen worden gezwengeld met de oliekwestie, maar dat wij ook een stabiel financieel systeem hebben. Wie was met mij mee? De minister van Financiën en haar eerste adviseur, meneer Proef. Die waren met mij mee. En de bank had ook een 3 of 4-tal deskundigen gebracht. Dus we hebben een behoorlijk aantal uren gesproken om te kijken naar wat is de stand van zaken nu in Suriname. Er moeten veranderingen plaatsvinden. We hebben een bankwet die nu redelijke bescherming geeft tegen, laten we zeggen, ongewenste activiteiten. Maar we moeten met ons banking system gaan naar een tijd waar er groot geld in Suriname gaat komen. En daar moet je ook ervaring mee hebben. Je moet je bankwet afstemmen. Jij moet jezelf indekken, beschermen als land.
Dus dat is de reden waarom we zijn gegaan. En om die connectie tussen Suriname en Bank of America te smeden. En dat is gesmeed. En dat gaat heel belangrijk worden in ons verdere ontwikkeling. Dank u wel, president. We hebben niet geleend. We zijn niet gaan U gaf aan, en in het persbericht van CDS stond ook dat er is gesproken met andere internationale... Ja, we hebben ook gesproken met C7, no? Dat company, een Noorse oliemaatschappij. Althans, zij ondersteunen de oliesector. En ze hebben een heleboel kennis en informatie die wij kunnen gebruiken. Kijk, Staatsolie is onze maatschappij en we praten met ze, ze geven ons informatie en dat is goed. Maar wij moeten ook als staat zelf objectieve, externe informatie en ondersteuning kunnen krijgen om te begrijpen wat ons eigen bedrijf ook doet. En onze bedrijven, ons staatsoliebedrijf, heel veel deskundigheid. En de staat moet ook deskundigheid kunnen hebben en advies kunnen hebben. Zodat er echt een geïntegreerde benadering van onze oliesector. Want we zijn niet klaar. We hebben blok 58. En toen hadden we gas in blok 52. Maar er is meer gas en ook meer olie daar gevonden. En er is reden om aan te nemen dat het nog verder gaat. Dus wij moeten als staat ook daarnaar kijken. Om te zorgen dat we goede internationale contacten hebben. Suriname heeft een nieuwe digitale taxidienst genaamd Friendly Cab, die het boeken van een taxi eenvoudiger en veiliger maakt via een mobiele app. Gebruikers kunnen een rit boeken vanuit huis en de app is beschikbaar voor zowel passagiers als chauffeurs op de App Store en Google Play Store. Nu de mensen doordringen van Kronto Jaso en dadelijk naar Gumi taxi orijdt ik me. En is dat vaak? Ik ook op mijn telefoon nu en ik op mijn taxi. Yes, en zoals je kan zien, ik ben aan de Wilhelminastraat en ik wil naar Anamoestraat. Hier ben ik op zoek naar een auto. Ik heb geen SUV nodig, maakt niet uit wat voor auto. Aan mij zoeken we een chauffeur, dus de dichtbijzijnde chauffeur aan mij schel. Het neemt 5 minuten voor Samandoro. Je ziet zijn kentekeninformatie, kleur van de auto en al. Jameluku van man. En mi spot allemaal gelijk. Hij had een leuke sticker aan zijn auto. En gewoon jobbers doen. Hier was iemand me even aan het groeten. En ja, dan ga ik weer. Alles goed? Ja, maar. Is dat me goed op? Ja. Timmy jobbers doen nou wagi chef o accepteren het. En zoals je kan zien, een rit voor mij ook kost me 100 SRD. Baka dat me gamma OTP code, allemaal voeren in en dan ga ik weer. Squad en zo je chic man. Dit is heel makkelijk. De digitale taximeter is niet manipuleerbaar en na elke rit ontvangen gebruikers een betaaloverzicht met ritgegevens en kosten. Friendly Cab streeft naar een veiliger en gebruiksvriendelijk taxivervoer in Suriname. President Jennifer Siemens heeft maandag samen met haar team een persconferentie gehouden. Ze besprak actuele vraagstukken, waaronder de aanwezigheid van Mennonieten in Suriname. We hebben ook het vraagstuk dat mensen in ons land zijn gekomen en naar het binnenland zijn gegaan en we zijn begonnen ons bos om te kappen, om daar hun huis te gaan maken en met plannen om nog meer om te kappen. Ik heb u al gezegd in een andere persconferentie, denk ik, dat we begonnen waren om te inventariseren. Er waren een paar 100.000 hectare in de vorige periode vanuit GBB gegeven aan LVV om te worden omgezet in landbouwgrond, terwijl het in het tropisch regenwoud lag. We hebben gevraagd aan de minister om dat terug te zetten. En alleen datgene wat in de kustvlakte is, zou bij LVV kunnen blijven, omdat we ook inderdaad de agrosector willen stimuleren. Ondertussen is er een ploeg, ik heb een samengestelde ploeg erop uitgestuurd. En de informatie tot nu toe is dat een belangrijk deel van wat, men zegt Mennonieten, de mensen die in het binnenland daar bezig zijn en opengekapt hebben om daar te wonen, daar illegaal zijn. En dat betekent dat we daar maatregelen tegen gaan treffen. En we zijn nog bezig met de autoriteiten om uit te zoeken op welke gebieden er allemaal overtredingen zijn geweest en hoe
de finale aanpak zal zijn. De mensen hebben het bericht al gehad. Even kijken, minister. Ze hebben het bericht al gekregen. De Rwanders Explode. Dat ze daar weg moeten. En volgende stap is inderdaad dat ze daar weggaan. En dat is het begin van een voorbeeldfunctie. Zodat de mensen toch wel gaan zien die nog hier willen komen, dat ze niet kunnen komen als ze niet normaal gewoon in de kustvlakte aan landbouw willen doen. Als ze zich willen afzonderen in het binnenland, gaat dat niet lukken. We gaan het niet toestaan. Dus dat zijn de zaken.